Je woont klein, maar het woongenot is volgens de bewoners van de vier tiny houses in Alkmaar groot. Het idee om in een huisje van slechts 20 vierkante meter te wonen komt uit Amerika en krijgt steeds meer voet aan de grond in Nederland. Marjolein Jonker is een van de eerste die de stap aandurfde. Ja, waarom wil je dat? Omdat je andere dingen in het leven belangrijker vindt dan het vergaren van veel spullen en een groot huis. En voor mij is het voornamelijk dat ik een kleinere footprint op de aarde wil achterlaten. Want ik maak me zorgen over hoe wij als mensheid met de aarde omgaan. Ik wil meer natuur om me heen en meer ruimte en tijd in mijn leven om hard te kunnen volgen. De dingen doen waar ik blij van word. En wat eerst begon als een eenzaam huisje op het gasfabriekterrein is inmiddels uitgegroeid tot een kleine woonwijk. De familie Wit woont er ook sinds kort. Ze hadden ooit een normale eensgezinswoning, maar waren nooit echt gelukkig. Ja, gewoon zoveel. Zo groot, zoveel spullen, zo vast. Ja, en je woont toch in een straat, maar je kent eigenlijk je buren helemaal niet. Dit is voor jullie ideaal? Dit is echt ideaal, ja. We zijn dicht bij de natuur. We hebben heel veel lieve mensen rond ons. We hebben helemaal niet veel spullen, dus ook helemaal niet zoveel zorgen. En we hebben alles wat we nodig hebben. En als je weinig ruimte hebt, dan moet je soms creatief zijn met het creëren van opbergruimte. Ja, Manfred, het is geen mancave, maar je kan in ieder geval lekker klussen als man. Ja, zeker. Ik hou van fietsen en het zijn hobbyspullen. Dus binnen is daar geen ruimte voor. Dus hebben we een plek achter ons huis gecreëerd om toch lekker te kunnen sleutelen. Ja. Ben je er blij mee zo te zien? Heel blij, ja. Ja, anders dan gaan de irritaties hoog oplopen, denk ik, als ik mijn sport niet kan doen. Marjolein mag dan een van de eerste zijn met zo'n duurzaam mini-huisje. Ze verwacht dat ze zeker niet de laatste is. Het is gewoon een van de woonvormen van de toekomst. We moeten als mensen ook een stapje terug gaan doen en iets van onze luxe opgeven. We willen onze kinderen ook nog van deze aarde kunnen genieten.